Hallo, vandaag heb ik iets wat supersnel, supersimpel is en eigenlijk ook heel handig in het gebruik, praktisch. Het is een beetje de tijd van het jaar dat veel mensen hun kleding gaan uitzoeken. He, bijna seizoenswissel. Dus de winterkleren weer een beetje tevoorschijn halen, zomerkleding opbergen en meteen uitzoeken. En dat is dan ook vaak de tijd van het jaar dat mensen ook het een en ander aan kleding wegdoen. He, dat flodder t-shirtje bijvoorbeeld, waar misschien een heel klein gaatje in zit of een vlekje. Dat soort dingen gaat dan in de textielbak. Nou, doe dat deze keer niet. Bewaar nou zo'n t-shirt, want je kunt daar op een super simpele manier een tas van maken, zonder dat je hoeft te naaien. Ik heb hier een t-shirt van mijn zoon. Eigenlijk mankeert er niks aan, dus ik vond het een beetje zonde. Ik zei, nou weet je wat, dan maak ik er een tas van, dan heeft hij in ieder geval nog nut. Nog makkelijker is het als je een hemdje neemt, want een hemdje heeft vaak hier al smalle bandjes in ieder geval. En dan is vaak de armuitsnede ook wat lager. Dat worden dan de hengsels van de tas. Daar hoef je dan niks aan te doen, dat is al afgewerkt. Nou, in dit geval, wat is nou de bedoeling? Je knipt de mouwen eraf, de dubbele randjes knip je er even af. Ja, je kan het ook laten zitten. Dat kan eigenlijk wel, het laten zitten, is eigenlijk helemaal niet zo gek. Je knipt strookjes, die knoop je aan elkaar en dan heb je eigenlijk een tas. En de bovenkant, dan knip je dus ruim de mouwen weg, hier. En ik knip dan zelf ook altijd even hier de dubbele delen weg en iets lager. En dat worden dan de hengsels. Je hoeft dat niet af te werken, want t-shirtstof rafelt meestal niet. Dus dat hoeft niet. Je kan het wel doen als je dat wil, maar het hoeft niet. Nou, even t-shirt. Je zou het nog kunnen versieren als je dat leuk vindt. Je kan er dingetjes op naaien, plakken, beschilderen als het een effen t-shirt is. Je zou de randjes om kunnen vouwen en netjes af kunnen werken. Ik doe dat niet. Want het, nogmaals, het rafelt niet, dus waarom zou je dat doen? Je zou hier onderaan de dubbele delen weg kunnen knippen, maar dat hoeft niet. Nou, hoe begin je nou? Ik leg eerst het t-shirt heel goed met de naden op elkaar, zodat hij goed plat ligt. Zo. En ik vouw hem in het midden, vouw ik hem dubbel. En zorg ik dat het netjes op elkaar ligt, in ieder geval aan de bovenkant. Dus ik heb hier het halsje van de t-shirt en ik leg dat zo goed mogelijk, leg ik dat op elkaar. Hier zit het dubbel, moet even zo. En ik doe dat zo precies mogelijk. Dus hier de schouders goed op elkaar, de mouwtjes goed op elkaar. Ben ik nog in beeld? Ja. Even kijken hoor. En de zijkantjes ook goed op elkaar. De zijnaden. Zo even een beetje plat leggen. Soms moet je even een beetje schuddelen. Dat is geen goed Nederlands. Schudden. Kijk, nu ligt deze naad ligt netjes op elkaar. En ik leg de mouwen zo gelijk mogelijk. Want we knippen dat in één keer. Je hebt een goede stofschaar nodig. Een beetje scherpe schaar. Want we gaan die laagjes in één keer knippen. Dan weet je namelijk zeker dat als je het openvouwt, dat het ook aan twee kanten gelijk is. Stel dat je net niet helemaal netjes hebt geknipt. He, dat er een beetje een gek bochtje in zit. Nou, dan heb je dat in ieder geval aan allebei de kanten. En dan is dat niet zo'n punt. Hier hoeft het niet zo vreselijk gelijk te liggen nog. Als maar in ieder geval de naadjes goed op elkaar liggen van de mouwen en de zijkant. Dan beginnen we met dat te knippen. Nou, dat dubbele halsje gaat eraf. Daar begin ik mee. Dus ik leg even goed in beeld. En ik ga dit wat dieper uitknippen, zo deze kant op naar de schoudernaad toe. Dus je hoeft dat niet uit te meten. Ik begin gewoon hier
En ik knip daar een beetje een ronding uit. Even kijken, ben ik goed in beeld? Ja, dan ga ik even staan. En ik knip dat zo. Ik hou mijn hand erachter. Zo, en dan knip ik dit recht naar boven toe. Dat is één. Nu ga ik hetzelfde met de mouwen doen. Ik leg het weer even goed glad neer. Dit wordt het hengsel van van de tas. En ik wil dat een beetje langer hebben. Dus ik ga van hier een stukje bij de mouwnaad vandaan. Begin ik met knippen in de schoudernaad. Ik knip naar beneden toe onder het armsgat en ik knip hem ietsje lager. Dus ik begin gewoon hierboven in de schoudernaad en ik knip ook weer door alle lagen heen. Het is ook wel makkelijk als je een oud t-shirt hebt en je hebt snel even een tasje nodig. Zo, en ik knip nu in een bochtje naar de zijnaadjes toe. Nou, die mouwtjes kun je misschien nog ergens voor gebruiken van dat t-shirt stof. En in feite heb ik nu een soort hemdje. Eigenlijk heb ik nu een soort hemdje. Als ik dit openvouw, een hemdje wat aan de voor- en achterkant gelijk is. Nou, ik zei het net al, hè, als je een hemdje hebt wat je niet meer gebruikt, dan hoef je dit dus niet meer te doen, want dan zit het al zo. Dus dan hoeft dat niet. Nou, wat je nou zou kunnen doen, is de onderrand even het dubbele deel eraf knippen, maar je kunt het er ook aan laten zitten. Dat worden straks een soort franjes. Wat ik ga doen, is dit inknippen op steeds ongeveer nou, ruim een centimeter van elkaar, knipjes, en dan ga ik die sliertjes aan elkaar knopen. En dat wordt de bodem van de tas. Nou wil ik wel die sliertjes allemaal even lang hebben. Dus ik ga hem even binnenste buiten keren. Van binnen is die stof wittig. En dan teken ik even een lijn tot waar ik die sliertjes knip. Dat iets beter in beeld zo. Tot waar ik die sliertjes wil knippen, wil ik even een lijn tekenen. Ik laat het dubbele deel zitten. Maar nogmaals, je kan dat er ook eerst afknippen. En wat je ook zou kunnen doen, dan krijg je een beetje een ronder model, is dat je eventjes dit rond knipt, een beetje zo. En dan moet je wel zorgen, en dan moet je niet te veel afknippen, want dan wordt je tas te kort. Maar dat zou je kunnen doen, een beetje rond knippen. En dan moet je vanaf daar, nou ongeveer een centimeter of zes, dezelfde lijn tekenen en dat je die sliertjes dan rond knipt. Ik hou van makkelijk, dus ik doe het gewoon recht en ik laat dit gewoon zitten. Mocht dat wat dikker worden en er niet mooi uitzien, kan het er altijd nog afgeknipt. Maar ik denk dat dat niet hoeft. Nou, hier een etiketje. Dat knip ik er even uit. Ik ga nu dus eerst de lijn tekenen die ik nodig heb. En daarvoor leg ik de naadjes precies op elkaar. Zo. En een beetje de voor- en achterkant. Zo gelijk mogelijk. Die sliertjes, die moeten zo lang zijn dat je ze wel kunt knopen. Nou, dat hangt ook vanaf. Heb je nou een heel kort t-shirtje, dan probeer je die sliertjes zo kort mogelijk te houden. Des te meer kan er in je tas. Heb je een ruim t-shirt, kan het ook wat ruimer. Dat maakt niet zo heel veel uit. Zo, ik leg dit zo glad mogelijk die zijnaden neer. Zo. En ik ga even een lijn tekenen. En ik ga uit van 7 centimeter vanaf de onderkant. En dan teken ik even hier en daar een stipje. 7 centimeter heb ik hier. En aan deze zijkant ook. Dat is waarschijnlijk buiten beeld, maar je snapt de bedoeling, denk ik. En ik teken even een lijn. Als je nou een t-shirt hebt wat aan de binnenkant ook heel donker is, neem dan gewoon een wit potlood. Er bestaan zelfs ook witte stiften. Kijk, dit is niet helemaal recht.
Dat komt omdat de onderkant van het t-shirt ook niet helemaal recht was. Maar daar zie je straks helemaal niks van. Dus dat laten we gewoon lekker zo. Nou, nu draai ik het even zo dat ik het makkelijk kan knippen. Je kan het even allemaal tekenen, maar ik doe het gewoon op het oog. Ik wil sliertjes van, nou, iets meer dan een centimeter. En ik knip door beide laagjes heen. Ben ik in beeld? Nee. Nu wel. Ik heb dus de naad netjes op elkaar. In ieder geval bij het sliertje. En ik knip nu om de, nou, iets meer dan een centimeter. Anderhalve centimeter, denk ik, ongeveer. Vanaf waar het genaaid is. Want dit gelokte stukje knip ik straks weg. En ik knip dan sliertje tot aan deze lijn. En nogmaals, ik doe dat op het oog. Want het hoeft helemaal niet zo vreselijk gelijk. Tot aan de lijn. Knip ik door beide laagjes heen. Tot ik bij de andere kant ben. Nou, je ziet hier al dat bij de zijnaad zit dit nog dubbel. Dus die knip ik even in het midden door. Ook tot aan de lijn. Zo. Ik kan dat gelokte er even afknippen. Ik kan het ook laten zitten. Ik heb nu twee strookjes. Nou. En zo knip ik al die sliertjes totdat ik aan de andere kant van het t-shirt ben beland. En je ziet wel, bij mij is het ook niet allemaal even kaarsrecht en gelijk. Dat geeft helemaal niks. Dit is ook wel heel leuk om met kinderen te doen. Een beetje netjes knippen. Het is altijd handig als je dat goed in de vingers krijgt. Netjes knippen. Heel handig als je dat kan. En zo knip ik helemaal door naar de andere kant. Nou, ik laat de camera maar even aan, want ik ben nu zo'n beetje op de helft. Als je snel bent, kun je ondertussen even een kop koffie pakken. Je ziet, hier is die wat breder dan bijvoorbeeld hier. Dat is helemaal niet zo erg. En dat is het leuke van dat t-shirt stof. In het begin zullen er hier en daar wat krummeltjes stof van het knippen afgaan. Maar echt rafelen doet het niet. Want het is gebreid, hè. T-shirt stof is een heel fijn breisel. En je zult straks ook wel zien dat als ik die sliertjes ga knopen. Dan als je hier aan trekt, dan krult dat een beetje om. Kijk, dat doet breiwerk. Iedereen die wel eens heeft gebreid, een tricotsteek breidt, weet dat dit omkrult. En dat geeft dan ook weer een leuk effect. Dat doe ik nu, ga ik er nog niet te veel aan trekken, want ik moet het straks eerst nog even aan elkaar knopen. Nou, even kijken. Zal ik hem in, ik knip hem in drieën, denk ik. Net wat mooier, zo. Deze, anders is hij wel heel dik. En ik knip deze aan de zijkant, hè, bij het zijnaadje, nog even in het midden in tot aan de lijn die ik had getekend. Zo. Dat is klaar. Nu draai ik het geheel weer om. Het is echt zo simpel, maar wel doeltreffend. Dat is wel leuk. En zeker nu er... He, niet zoveel meer echt plastic tasjes bijvoorbeeld. Die moet je altijd kopen als je er een wil. En ja, we willen een beetje duurzaam. Nou, dit is een duurzame tas. He, van een kledingstuk wat je anders weg zou gooien. En
Het neemt niet veel ruimte in je shopper. Dus dan heb je als je boodschappen gaat doen altijd een extra tasje bij de hand. Ik leg het weer even met de naadjes op elkaar. En zorg ik ervoor, kijk, dit zijn de eerste twee. Hier in het hoekje. Die had ik net nog even doorgeknipt. Die horen bij elkaar. Dus je legt het zo neer dat weer de sliertjes die bij elkaar horen, zeg maar, daar waar je het hebt doorgeknipt, dat die ook weer netjes op elkaar liggen. Nou, dat gaat bijna vanzelf als je het netjes met de zijnaad gelijk legt. Dan gaat dat vanzelf weer netjes in het gareel. Even kijken hoor, of dat klopt wat ik zeg. Soms moet een beetje helpen. Dan weet je precies welke bij elkaar horen. Nou, dit laat ik even voor wat het is. Ik begin even met het eerste stukje. Ik pak gewoon de eerste twee sliertjes in het hoekje bij de zijnaad. En die knoop ik aan elkaar. Gewoon een dubbele knoop erin. Ik vind het zelf altijd netjes om één keer rechts over links. En een keertje links over rechts. Zo kun je het knopen. Je kan ook zo'n knoper inleggen. Dat kan ook. Ik vind dat alleen zelf altijd wat meer gefrut. Het ziet er net een beetje anders uit. Dus je kiest wat jij het mooist vindt. Kijk, hier heb ik de knoopjes. Hè? Gewoon een dubbele knoop. En dan krijg je dat die sliertjes een beetje uit elkaar zitten. Leg ik er zo'n knoop in van een lus. Dan komen die sliertjes precies op elkaar. En dat ziet er dan anders uit. Ik vind het leuk om een dubbele knoop te maken. Want ik vind het wel leuk als die sliertjes een beetje alle kanten op gaan. Dus ik ga verder met de dubbele knoopjes. Ik zoek even op welke bij elkaar horen. Dat zijn deze twee. Ik knoop een keertje rechts over links. En een keertje links over rechts. Nou, en zo ga ik helemaal door tot ik aan de andere kant ben. En dat is dus alles. Zo simpel is het. Meer is het niet. Ik zal zo meteen eventjes een paar foto's aan het eind invoegen. Dat je een beetje die tas goed in beeld kan zien. Ik ga nog even verder met knopen. En als ik klaar ben, dan kom ik weer eventjes terug. Nou, ik ben klaar met het knopen. Ja, ik zei net, je kunt ook zo'n lusknoop maken. Ik zou dat toch niet doen, want het voordeel van zo'n dubbele knoop is dat je het stevig aan kunt trekken en dat je hem helemaal tegen het open kantje kunt trekken. Met zo'n lusknoop lukt dat vaak niet helemaal. En dan krijg je een beetje grote gaten onderin. Dus dat is wel iets om aan te denken. Ja, het voordeel van t-shirtstof is dat er dus rek in zit. En daardoor kun je stevig knopen. Je kunt het goed tegen het open randje aanknopen. En doordat er rek in zit, trekt die knoop eigenlijk zichzelf goed strak. Waardoor het ook echt niet meer los kan. Nou kijk, je ziet dan dat het dus een beetje in elkaar gaat zitten. En dan wordt het dus eigenlijk een soort van ja, plunjezakachtig iets. Kijk, hier is de bovenkant. En nou, je kunt hem zo aan de hengsels dragen. Kijk, zo ziet het er dan uit aan de onderkant. En er gaat best heel veel in hoor. Ik denk, als je een sjaal aan het haken bent of zo, dat kan er helemaal in hoor. En zo kan je hem dragen. Maar je kan hem ook, als je hem bijvoorbeeld op wil bergen of op wil hangen met iets erin, doe je de ene hengsel door de ander. Dan kan je hem zo ophangen. Heb je hem een soort van dichtgetrokken, zeg maar. Als dit goed vol zit, dan gaat dit hier overheen en dan zit hij min of meer dicht. Nou, ik vind het wel heel grappig. Als je nou wat minder strak knoopt, dan kun je ook aan twee kanten slierten knopen. Dan knip je dus
de bovenkant, dus die mouwkant, dat knip je dan onder het armsgat, vlak onder het armsgat recht af. Dan neem je een kussentje, zo'n kussenvullingje. Verkopen ze vaak bij de Xenos en de Zeeman en zo, weet je, gewoon zo'n vierkant kussentje. Stop je erin en dan kun je dus aan twee kanten, kun je om dat kussentje heen knopen. Heb je een kussenhoesje, is ook leuk. Maar goed, de tas. Nou, je ziet het, super simpel. Heel leuk om met kinderen te doen. Stel, een kind heeft een lievelingst-t-shirt die echt te klein is geworden. Hè? Nou, dan kan je zeggen, joh, we maken er een tasje van. Heb je toch nog, kan je toch nog iets met je lievelingst-t-shirt? En ja, voor kinderen is het wel handig. Hè? Die kunnen goed ja, een beetje leren knippen. En het knoopjes leggen. Dat is heel goed voor het oefenen van de motoriek. Veters knopen. He, dat, dus daar kan je dat, dat is hard. En ze vinden dat denk ik ook best leuk. Om van hun oude lievelingst-t-shirtje, wat te klein is, nog iets bruikbaars te maken. Nou, duurzaam, goedkoop, milieuvriendelijk, handig. Je hebt een handig projectje. Ik kan me ook voorstellen dat als je iemand iets wil geven, en dat je dat ook in zo'n tasje stopt. Zo van, nou hier, hè, tasje erbij. En handig in gebruik, want weet je, je frommelt hem zo op en hij past zo in een tas. Heb je altijd een boodschappentasje bij je. Simpel, maar ik vind het leuk. Nou, ja, ik dacht ik kan natuurlijk net zo goed even filmen in plaats van foto's. Nou, dit is hem dus. Hij hangt even aan mijn deur. Je ziet hier onderaan de franjes. Nou, zit goed stevig. En ja, ik denk dat je een beetje moet laten afhangen van de verhoudingen van je t-shirt. Ik heb dit vrij laag geknipt. Dit vrij laag om het armsgat. En ik had me niet gerealiseerd, als je er wat in stopt, dan rekt dat nog wat. Dus ik had dit wat dichter bij het echte armsgat kunnen afknippen, zodat je het tasgedeelte wat hoger is en het hengsel ietsje korter is. He, dus daar kan je een beetje mee spelen. Ik zal nog even kijken of die zo blijft zitten als ik hem. Nou, als je een beetje een korter of breder t-shirt hebt, dan kan ik me voorstellen dat je hem iets dichter bij het oorspronkelijke armsgat. Ik heb hem nu ongeveer hier geknipt. Maar dat je hem dan tot hier knipt, zodat je wat kortere hengsels hebt en wat meer tas. Dat je hem zeg maar ongeveer gelijk knipt met de hals. Heb je nou een heel lang t-shirt, wat heel smal is, dan kan je dit inderdaad ietsje lager knippen. Dus dat, je moet gewoon even kijken naar hoe dat t-shirt eruit ziet. En het steekt allemaal niet zo nauw. Ik vind hem leuk. Ik heb er eventjes wat ingestopt, zodat je goed kan zien hoe dat er dan uitziet. Nou, ik vind het geslaagd. Super simpel projectje. Snel gemaakt en duurzaam. Ik hoop dat je het leuk vond. Als dat nou zo is, geef dan eventjes een duimpje omhoog. Dat zou ik leuk vinden. En nou, ik hoop dat ik je op een ideetje heb gebracht. Ik heb het niet zelf bedacht. Maar ja, weet je, soms kom je eens wat tegen. En ik, nou, dat is te leuk om niet te laten zien. Dus nou, ik hoop dat je er wat aan hebt en dat je het leuk vond. Ben je nou nog geen abonnee van mijn kanaal? En denk je, ik wil eigenlijk wel eens zien wat ze nog meer voor dingetjes heeft. Kijk dan eens even rond op mijn kanaal. Ik heb inmiddels best wel wat playlists, ook met allerlei onderwerpen. En als je nou denkt, oh, dat vind ik wel leuk om te volgen, klik dan eventjes op de rode abonneerknop. Het kost helemaal niks. En ja, dan hoef je niks te missen. En dat zou ik heel leuk vinden. Nou, bedankt voor het kijken. En misschien dan tot een volgende keer. Doeg!